Hoeveel dagen? 5 dagen per week, met soms een nachtdienst. Ik zit nu wel met een oppasprobleem. Zou jij niet kunnen helpen? Ik? Nee, kan ik niet naar papa? Kan ik naar school echt niet naar jou? Ben je er nou al? Deur dicht voor de poes. Moet je ook boven blijven? Was die andere stuk? Nee, oud. En met deze zit ik zeker de komende 20 jaar goed. Oh, blijf je nog zo lang doorwerken, Stine? Ja? Waarom niet? Omdat je al best oud bent. Er verdwijnt geld. Ik weet zeker dat ik alles op de bank heb gezet. Het hoofd van mij. Wat ging ik nou een keer doen? Thee maken. Dan is mijn hoofd weer heel vol. Dan opeens weer helemaal leeg. Maar dit, dat je... Zo. Oma moet gewoon een beetje voor zich laten zorgen. Door mij. Ook door jou. Ben je verdrietig? Als ik maar niet dement ben, dan krijgt u terug... Juist, precies. Nou, kijk eens. Oh nee, nu niet. Als ik jou toch niet had. Mijn moeder was kapster. Ah, ik ben kapster. Wat doe jij nou hier? Ik heb de zaak gesloten. Wat nou als er mensen geknipt willen worden? Nou, hebben ze pech gehad. Kom. Mam, jij hebt echt iets. Met Romy erbij gaat het prima. Ja! Enigszins. Jij moet naar school. Maar wat is nou belangrijker? Oma of school? Als ik er niet meer ben, dan wil ik heel erg graag dat dit jouw kapsalon wordt. En dan doen we het kapsalon Romy. Is dat wat? Veel plezier. Veel plezier. Slijmbal.